Bombini, welkom leerlingen van HAVO 5 en VWO 6 bij dit examen uit 2023. En we hebben het over vraag 13. Nostro papito canta pregunta 10. Introduction. Bij de invoering van het statuut in 1954 negeerde Nederland de wens van Aruba om los te raken van de Nederlandse Antillen. Het deseo de Aruba para quebrar liber de anti-Hollandes. E pergunta, mas de concessão de dos parti e parte 1, aqui não, niet te lezen agora aqui. 13. Geef aan wie de vader was van de afscheidingsbeweging van Aruba sinds de jaren 30 van de 20e eeuw. Dus dat is belangrijk. Wie was de vader van de afscheidingsbeweging van Aruba sinds de jaren 30 van de 20e eeuw? Itate die movimento secessionista voor de Ayanan 1930. De vader van de afscheidingsbeweging van Aruba sinds de jaren 30 van de 20e eeuw was Henny Eman senior. Dat is heel belangrijk dat je de juiste naam hebt, want heel veel van de Emans lijken een beetje op elkaar. Maar als we het hebben over de jaren 30 van de 20e eeuw en de afscheidingsbeweging, dan gaat het over Henny Eman senior. Partidos. Bij de invoering van het statuut in 1954 negeerde Nederland de wens van Aruba los te raken van de Nederlandse Antillen. A ignorar el deseo de Aruba. Geef aan, partidos, waarom Nederland in 1954 de wens van Nederland negeerde. Ignorar. Ik contesta. Nederland was bang om de nationale eenheid, e unidad nacional, van de Nederlandse Antillen te doorbreken als één van de 6 eilanden al gelijk in 1954 autonomie zou krijgen. Si un di 6 island mestra recebi autonomie mesora. Ze waren vooral bang dat wanneer Nederland daarmee zou beginnen, dat de 6 eilanden, dat de Nederlandse Antillen gelijk uiteen zal vallen. E ore anti-Hollandes lo comença cai den otro for il commencemento mes. Met de spera video kita klaar, ayo i tekirato.